Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 14 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 647 03/06 870 98312. Attenzo! Kijkers, ik heet u van harte welkom. Zoals u ziet is er momenteel een brand aan de grote Combiweg. En het lijkt op een travelbureau die dus in brand is gevlogen. Ik heb een paar omstanders gesproken en ze zeiden dat ze plotseling vuur zagen, vlam, rook. Kijkers, momenteel zijn de brandweermannen met man en macht bezig het vuur te blussen. Het lege pand natuurlijk is nu, er was een gebouw daar, En het is dus in één keer neergestort, heb ik ook vernomen daarnet. En kijkers, ook de brandweermannen en de politieagenten hebben dus met man en macht gewerkt om de gebouwen te redden. Maar de brand was zo groot dat dat niet is gelukt. Alleen de travelbureau daaronder heeft hem wel gered.
En kijkers, u ziet het, de wegen zijn voorlopig afgesloten. Tot de brandweermannen niet klaar zijn met hun werkzaamheden. U ziet het, ze zijn continu bezig om het vuur uit te maken, natuurlijk te blussen. En kijkers, het moment wij weten wat de oorzaak is, zal u dat ook horen. Maar voor nu zijn ze dus allemaal bezig. Kijkers, het vuur blijft maar blijft aan. Dus, de brandweermannen zijn bezig natuurlijk daar te blussen. Ze blussen en blussen maar het vuur blijft nog steeds aan. Kijkers, laten wij nogmaals voorzichtig zijn. Natuurlijk, we hebben regentijd nu, een kleine regentijd. Maar laten wij dan nog voorzichtig zijn, zodat wij dit soort ongevallen kunnen voorkomen. Ik ben Krishna Lakwat van Kulturu TV en ik wens u een fijne dag verder. Altijd dichtbij, je sap vatten in Meati, Srana. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Vaderland, vaderland. Talk about you, no hoor not low. Tambripi no srefi, una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland.
Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. www.kulturu.com for the generation then.